Ja, ik heb één keer draafd op klompen, dat was net een heel goed idee, dus dat was net van plan om dan een keer te doen. Ik heb de gewoon wel mooi, maar alles denk ik altijd op klompen, dus op die manier. Ja. Ja, de binnen. Ja, dat is echt super. Woe! Draven, draven! Nou, we zijn ons bedevaartstocht aan het doen en maken. 100 kilometer draven. Ja, heel heen. Ja. Voor ons 100-jarig bestaan. En dit doen wij om Jilters in te samelen voor de voedselbank in de Houwertje. En dan wisselen we nou eigenlijk af. Dus iedereen een stekje. Wat is die nou hand? Het is dus prei. Ja, we hebben mooi versierd en ja, dit met zo'n fakkels. Niet van China Garden naar Jelle op, door van Jelle op naar Van Waarden. En weer een dit stekje even. De zin is king, de loft is blauw. Ik ben echt heel groot op deze feestje. Dat is haast een kleren om de brei te nemen, denk ik. Zeker, ja. Ik op eigen groen. Ik ben naar de Oude Hout aan draven, dus ik ben zeer gelukkig met mijn etappe. En heeft u goed getraind? Nee, zeker net. Een lijdensweg, maar wel leuk om te doen. Alles op karakter. Alles op karakter. Prima, lekker doen. Rustig aan, mooi tempo. Nou, ik ga volhouden. Alleen maar jog, dus wat dat betreft alleen maar winst. Ja, de rest van de bedeveer nog. Onmaak hem daar. Ik ga onze enige echte stempelkaartje. En dan mijn Jasper en Sint, maar deze zou een stempelje. En Aas en ik, we hebben om de grens, of hoe zit dat? Nou ja, we zullen net meer draven, we hebben de grens. Dan wordt het een hele lange nacht nog. En hoe komt het thuis? Nou, dat is wel een lullig. Mijn auto die is jou hebben het grief stekken gong. Ik geloof dat maar eenmaal rijden ken, maar optimaal gaat het heel nog net met de auto. Ja, het is Pieter, maar dat mag je toch net binnen mooi maatje.